hier nu het de meest beroemde loft en uit een terugvoerder zelfs wat lichter aan. Waard van de media wat lichter, dan waard van de media ik droeg. En we kunnen u de komende dagen die opmaatje voor droeg waar en in het weekend en na het weekend wordt het skraal. Maar laten we eens beginnen bij Joen en vannacht. Joen hebben we toch nog wel een protte bewolking, kans op ruim of lichte ruim. Hield misschien nog even van vannacht, daarna een paar opklarings, maar ik al heel gauw kans op mist of dichte mist. En de temperaturen zijn 10 tot 12 graden en de wind die valt haast hier en daar voort, komt wat uit verschillende richtingen mee. En dan zetten we terug naar een manier. We beginnen met de kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing voor het verkeer. En vierdens daarna de bewolking en in de midden nog even de zinnen. De temperaturen moeten daar. Ik denk dat we uitkomen zomaar bij de zonnetje of de 18 graden heen, wat nog altijd een prima temperatuur is voor deze tijd van het jaar. En de zinnen komt er natuurlijk meer bij. De wind matig, ja ik denk soms wel vrij krachtig. Je wordt vrij krachtig, let op het dag en komt dan uit de oostelijke richting mee. En als we dan vooruit zoeken, dan komen we een vrijtje met droegwaar, met zinnen. Een sneeuw met flink wat zinnen. Een sneeuw met een hele protte zinnen. Een prachtig weekend. Op vrijdag nog wel een vrij hoge temperatuur. Ik denk dat we vrijdag uitkomen, zomaar bij de zonnetje 18 graden heen. Op sneeuw, ja, ik zou zonnetje misschien nog 18, maar op sneeuw wordt het zo'n 14 of 15 graden. En dan zeggen we dat de temperaturen in de nachten, ik sta er gewoon leger komen te lezen. Dat is het schrale waar, maar een sterke oostenwind. En takkenwieken misschien wel groenfrost, zwieren groenfrost. We moeten morgen weer even in het waarschuwen.